Vorige week kon ik ze niet vinden in de polder. En nu weer niet. Ik heb een kilometer of twee afgevist. En ik kan ze gewoon niet vinden. Op plekken waar ik vorig jaar nog kon vissen, kan ik er helaas niet bij. Dus dat lukt ook niet. Ik ga naar een ander water. Wat breder en wat dieper. En met een andere shed. Het is helaas zo dat ik hier afgelopen najaar een keer of 4-5 gevist heb en helemaal niets heb gezien. Maar ja, het is nu maart. Toch maar een keer proberen weer. Elk jaar wordt het vissen in Flevoland slechter. Dit is het zoveelste water wat ik uit mijn lijstje ga schrappen. Het is gewoon echt niet meer de moeite waard om te vissen. Zonde van zo'n mooi water. Nog zo'n mooi watertje. Waar helemaal niets meer te vangen is de laatste jaren. Mag van de lijst. Veel dus dat ik niks overhoud voor volgend seizoen. En wat nog veel erger is, dat ik elke keer dezelfde vissen moet gaan vangen. Niet leuk voor mij, ook niet leuk voor die vissen. Vanmiddag vis ik in de polder met Don Diego de la Parera Pieters. En hier zien we de maestro in actie. Eerste worp. Ik vond die aanbeet al zo vreemd. Een kuiper die je shed pakt. Gewoon keurig in de bek raakt. Nou, klein maar dapper, zullen we maar zeggen. Dit is voor het eerst dat ik meemaak dat een kuiper mijn shed pakt. Je haakt ze wel eens in de staart of in de rugvin, maar dat ze een shed echt pakken, is voor de eerste keer. Ik ga hem terugzetten. Nou, het loopt nog niet echt lekker, Diego. Behalve een verdwaalde karper dan. Wat ga je doen, geheim wapen? Dat moet wel gaan worden. Groen. Nou, dat zou best eens het antwoord kunnen zijn, want het zonnetje komt erbij. Nou, succes! Thanks. We vissen al een uurtje of drie op de mooiste plekken in de polder. En we hebben nog helemaal niks gezien. Geen aanbeet, zelfs geen misser. Het enige wat Diego tot nu toe gehaakt heeft is de bodem. Het is echt taai vandaag. Ik weet niet wat voor dag het is, Diego. Het schiet niet op, hè? Slechte dag. We hebben tientallen karpers gezien, tientallen brasems gezien, schubben gehaakt. Ja, het lijkt erop alsof die snoek gewoon helemaal niks doet. Die ligt waarschijnlijk volgevreten op de bodem vandaag. Van het warme weer te genieten. Het spijt me, Diego. Ik had je graag een paar mooie vissen gegund.
Maar het zit er gewoon helemaal niet in vandaag. Ik pech. Volgende keer beter, toch? Maar lekker. Ik kan het niet van de buiten. Nou, dan sluit ik me bij aan. Volgende keer beter. Ik ben een uurtje of twee aan het vissen. En de conclusie is hard, maar rechtvaardig. Weer een mooi watertje dat ik van mijn lijstje kan schrappen. Vorig jaar was het al niks. Dit jaar ben ik er voor de vijfde keer. En geen teken van leven. Net als de voorgaande drie keren. Het gaat niet goed in Flevoland. Die KRW-richtlijnen, die werken misschien hier en daar voor baars en blankvoren. Maar hier zeker niet voor snoek. En misschien komt dat wel door die vermaledijde quagga-mossel. Ik heb inmiddels 40 kilometer gereden. En daarna een uurtje gekluund. Op deze schuine kant. Je raadt het al. Geen teken van leven. En niet voor de eerste keer hier. Ik ga verder zoeken. Laatste kans voor vanmiddag. Ik probeer het nog een uurtje. Mooie stek? Jazeker. Er is alleen één probleem. 2 maanden per jaar mag je er niet snoeken. En 8 maanden per jaar kan je er niet snoeken. Omdat het vol staat met waterplanten. Eén klein snoekje, na zoveel uren. De vraag dringt zich op of vissen op deze manier nog wel leuk is. Ik zal altijd blijven vissen. De drang is gewoon te groot en ik kan de natuurbeleving niet missen.
Maar ik kan me voorstellen dat er steeds meer mensen af gaan haken. Of terechtkomen op die betaalputjes. Nou, dan kan je volgens mij net zo goed gaan gamen. Jammer. Nou, het is weer een verschrikkelijk taai vandaag. Ik had de moed eigenlijk al opgegeven. En dan vang ik er toch nog een. Oh, verdomd. Hij bloedt. Dat is niet fijn. Ik ga hem snel terugzetten. Nou, als het niks is in de polder, dan moet je iets nieuws bedenken. Dus ben ik hier terecht gekomen. Ik kan hier geen drills filmen. Het is allemaal veel te herkenbaar. Maar ik vang hier. En wat is het? 8 maart of zo. 9 maart. Een braasem van 63 centimeter met paaiuitslag. Zo vroeg in het jaar al. Nou, verwacht je toch niet? Best leuk. Ja, wel eens een staart natuurlijk. Dat is nou helemaal niet anders in deze tijd van het jaar. Nou, leuke vis die zich eventjes in het maaisel heeft gewenteld. Schiet niet op zo. Hij vloog zomaar net uit, onverwacht. Nou ja, kan gebeuren. Snel maar terug.